Duo Andy en Roy en houd vastelovend vast. We gaan door naar liedje nummer 36 alweer. Ja, zeker. Het time flies when you're having fun is een uitdrukking die ook in Landgraaf veel gebruikt wordt. En met dit slechte bruggetje schakelen we weer naar 4511. Daar zit in Landgraaf. Edwin, in wat voor Fia's paleis is toe, hè? Nou, ik zit op dit moment in het middelpunt van de Landgraafse vasteland. Tenminste, ben dit allemaal durf. Ik zou gewoon in een café. En ja, maar zoals je ziet, het is heel rustig. Ik heb zelfs hier een glaas bier wat geen bier gezet. Want ik denk dat alle water die van nu aanbreken, daar wees je enorm ziek van. Ja, het is wat het is. Normaal zou het rond deze tijd bombevol zien, maar ja. Ja, nu dus niet. Maar het LVK gaat gewoon door. Dus ook de voorrondes van de LVK, die gaan gewoon door. En we gaan die clipje voorstellen. We gaan laten kijken. Want we hebben natuurlijk al op de radio de voorronde gehad van de LVK. Maar we gaan ook kijken wie dat in een clipje uitziet. Door Chris Zeekmet. Dat is een uitdrukking die huur echt niet geer als ze dat tegen mij zeggen. Want dan doe ik het wat op het kantje is, hè. Maar dat hebben ze net heel goed begrepen. Ik bedoel, wenn ze alle zinnen in dit liedje gelezen, ja, dat moest ze eigenlijk niet doen, hè. Vandaar de uitdrukking de Christen zeker. Ja, altijd zeker. Over welk zinnetje in dat liedje hebben ze het meeste getwijfeld? Of kan ik dat er wel in doen of kan ik dat er niet in doen? Over wat voor situatie die ze beschrijft, hoe ze zeker met kan krijgen, hebben ze gedacht van, nou, wel niet. Dan wil ze natuurlijk dat ik dat van die Schoenman vertel, hè? Maar daar hou ik meteen als eerste erin en het blok erin. Dus Oké, nou ja, goed. Het zit die woord, zie ze tegen, dus het komt allemaal goed. De Christen zeker met dat is een uitdrukking, die gaat dus deze vastelovend dan nog vast wel achtervolgen. Hoop ze op een finale plaats? Nou, ik heb altijd mijn doelstelling halve finale. Ik ben nooit zo opportunistisch om te zeggen van ik ga die finale halen. Mijn doelstelling is bereikt wanneer ik de halve finale heb. Dus ik heb een tevreden mens voor die zitten. En dat zal ook wel altijd zo blijven. Ja, gans Landgraaf zit vol gelukkige lui. En de meest gelukkige dat we nu in beeld zien. Die naam is 4411. We gaan kijken naar zien liedje. Liedje nummer 36 in de halve finales van de LVK. Door Chris Zeekmet.